Ik weet heus wel wat een kniptang is. Volgens mij heb je er nog nooit een in je handen gehad. Echt wel. Ik heb het in ieder geval nog nooit gezien. Handen gehouden. Ja, maar wij gaan ook niet zo heel lang. Niet zo heel lang? In 6 jaar tijd, Jalisa. Dat is juist een tijd. Ja, je... daarvoor was ik nog handiger. Ja, wat heb je toen gedaan dan? Kastjes in elkaar gemonteerd. Van de IKEA? Nee. Wat dan? Zelf gemaakt op school. Ik zat op een kunstschool, creatieve school. Ja, dan heb je het over 15 jaar geleden, Jalisa. Ondanks corona ging 2020 lekker. Baby Rylan werd geboren en we kochten een nieuw huis. Maar 3 weken na mijn verlof verloor ik mijn baan. Hoe zet ik mezelf weer op de markt? En hoe ziet mijn weg naar een nieuwe baan eruit? In mijn vlogs neem ik jou mee in mijn zoektocht naar een nieuwe job. Beneden wordt onze... Nee! Deze man die kan dus kruipen. Heel gevaarlijk. Want hij wil alles pakken. Kijk, daar heb je heel veel speelgoed. Waarom ga je niet daarmee spelen? Ik zit in de logeerkamer, want beneden zijn ze onze plafond aan het verven. Alles wat kapot was gegaan door de stroomstoring, door de lekkage, wordt allemaal gefixt. Ik ben dus aan het meelopen. Een soort van stagiair bij Frames Production. En ik word ingewerkt en ik moet gewoon het nelen om een call sheet te maken. Nou had ik al een call sheet gemaakt. Ik dacht echt, ik geef het mijn eigen draai. Het werd niet echt gewaardeerd. Ik moest het precies zo maken zoals zij deden. Dus nu ben ik mezelf even een beetje aan het pompen om call sheets te maken. En ja, zeg maar nog professionele frames call sheet maker zeg. Ik kon geen call sheet meer zien. Nee, dat is niet waar. Maar het is wel, houdt me van de straat, hè. Lamp 1 hangt. Kijk. Het is weer gefixt, ons plafond. Hier. En hier is ook weer gefixt. Ja, prachtig. Kniptangetje voor me pakken. Op zoek naar de kniptang. Ik weet heus wel wat een kniptang is. Volgens mij heb je er nog nooit een in je handen gehad. Echt wel? Ik heb het in ieder geval nog nooit gezien. Handen gehouden. Ja, maar wij gaan ook niet zo heel lang. Niet zo heel lang? In 6 jaar tijd, Jalisa. Dat is juist een tijd. Ja, daarvoor was ik nog handiger. Ja, wat heb je toen gedaan dan? Kastjes in elkaar gemonteerd. Van de IKEA? Nee. Wat dan? Maar. Zelf gemaakt op school. Ik zat op een kunstschool, creatieve school. Ja, dan heb je het over 15 jaar geleden, Jalisa. And there was light. Thank you, Paul. Dus ik ben vandaag op het Sint-Lituina school in Oost, Amsterdam-Oost, Linnaeushof. Vandaag ga ik interviewbegeleiding geven. Want de kinderen mogen een bijzondere gast interviewen en dat is Tony. Tony heeft de oorlog meegemaakt. Het is voor het project Oorlog in mijn buurt, waarin zij, waar kinderen vragen hebben bedacht, interviewvragen en Tony hierover zullen interviewen. Ik ben Sen. Ik ben Marie. Ik ben Pup. En ik ben Christ. Joodse kinderen waren weggehaald en die zijn gewoon vermoord. Wij werden de stad uitgehaald om gered te worden. Dat is eigenlijk heel moeilijk, hè? Dus. Maar toen zijn er 300 kinderen ongeveer op een grote boot gezet. Hebben jullie wel eens van een Rijnhaak gehoord? Ja. Oké, nou die Rijnhaken, dat zijn boten die goederen vervoeren. En op deze Rijnhaak waren 3 grote ruimen, hè? Dus dan ging je naar beneden en dan had je daar, daar en nog een vak. En in elk ruim zaten ongeveer 100 kinderen, moet ik zeggen. En er lag stro. En het waren kinderen van zeg maar 4, 5 jaar tot 12, 13 jaar. Tijdens de oorlog zijn er toen ook mensen in de omgeving overleden?
Of familie of zo? Geen familie. Maar wel, wat ik toen niet wist, wel Joodse vriendinnetjes natuurlijk die weggehaald zijn en die teruggekomen zijn. Dus die zijn inderdaad ook overleden, maar dan moet je eigenlijk zeggen vermoord. Want als je hier de avondklok hebt, Puk, dan kun je een boete krijgen als je naar buiten komt. Puk zei, dat is toch goed, hè? Ja. Ja. Maar als je toen naar buiten ging, en dan niet alleen Joodse mensen, maar ook, juist, dan kon je ook gepakt worden weg. En nu krijg je een boete van 90 jaar. Ja, precies. En, als je, en zoals Anne Frank, het kostte het leven. Het heeft het ook gekost. Hi jongens. Was een mooi gesprek net, hè? Ja, heel mooi. Sven, wat is jou het meest bijgebleven? Nou, ook dat zij wat ik heel leuk vond met haar broertje, dat die soms een beetje grappige streekjes uithaalde. Voor met het brood dus het pikken van de bakker. Ja. En ik vond het ook wel ja, ik vond het heel knap hoe zij alles vertelde. Zeker. En jij, Marie? Nou, mij was het meest bijgebleven dat haar allerbeste vriendinnetje, of nou, een van haar beste vriendinnetjes, was meegenomen door. Ja. Ja, dat is heel zielig en nooit meer teruggezien. Mij is het meest bijgebleven bij ook dat broertje die die streken uithaalde. En dat ze op die boot zaten en naar een ander gezin gingen tijdens de hongerwinter. Ja. Wat mij het meest bij is gebleven dat haar moeder dat koffertje kreeg. En dat, dat meisje dan zei dat er geen sterren op zaten en dat ze dan... Dat die er toch uiteindelijk wel op zat en dat ze daar dan mee bezig zijn geweest met die er allemaal afhalen. In plaats van gewoon de kleren verbranden. Ja. En jullie hebben ook nog iets lekkers gekregen. Ja, zeker. Ja. Wat was dat dan? Het was een heerlijke truffel. Chocolade truffel. Van oma Tony. We zijn bij een babyspa Overtoom. Oh, ik vind het niet leuk. Oh, wacht. Nou, babyspa was geen succes. Rijlen ging alleen maar krijzen. Huilen, huilen. Een lekkere bad met bubbels. Massage kreeg je erbij. Deze man was not satisfied. 50, 65 euro. Naar de Filistinos. Dus... ja, voor ons was het geen succes. Helaas, pindakaas. Goedemorgen. Vandaag ga ik dus naar Stichting de Appel. We hebben een redactievergadering. Ik ben een beetje buiten adem. Ik was mijn fietssleutel kwijt. En die ligt nog bij mijn moeder. Maar daardoor kom ik dus nu een beetje te laat. Dus we gaan even haasten. We zijn dus in het oude Calvijn College. Vlak bij mijn oude huis. Maar hier gaat het plaatsvinden, jongens. Gaan ze het podium mooi opbouwen. En dan wordt er een radioprogramma of een radiosetting wordt er gemonteerd. En dan gaan we hier de show doen. Ik heb hier nog vroeger gedanst met Gava. Opgetreden. Met Ifco. En ik heb net een audiocheck gedaan met Kees. Kees is een oude muzikant. Nou, hij is nu jong. Hij is 23 plus. Ja, precies. Toch? Precies. Kees is heel berucht in Horen. Toch? Geweest. Geweest ook. Jaren geleden. Echte oude rocker. Ben je tevreden? Ja, ik hoop dat jij tevreden bent. Het is jouw ding. Ik ben zeker tevreden. We gaan er gewoon het beste van maken. En roeien met de riemen die we hebben. Ja. Wij gaan dus een radioprogramma opnemen. Het zijn 4 afleveringen. Het heet The Next Episode. Waarin wij Nieuw-Westerlingen, de Westzijders van Nieuw-West, aan het woord laten. Ik kom er zelf ook vandaan. Geboren en getogen. Nou, niet geboren, wel getogen. Deels opgegroeid, hè. En met leuke muziek erbij. Artiesten uit de buurt komen optreden.
En ook nummers van artiesten uit de buurt. Dus ja, het wordt gewoon een hele toffe uitzending. De week is weer voorbij. Leuk dat je sowieso hebt gekeken. Paul heeft alle lampen opgehangen. Stroomstoring. Het lag niet aan hem. Je bent handig bij deze. Ja, en alles hangt weer. Super fijn. Alles is weer gestuukt. Ook heel fijn. Oorlog in mijn buurt. Natuurlijk ook in aanloop van de dodenherdenking en bevrijdingsdag. Die jongeren mochten Tony interviewen. Die wat? Jongeren. Ja, de jongeren van die basisschool, Sint-Lituina school. Ja. Daar mochten die jongeren praten met een Tony en zij heeft de oorlog meegemaakt. Oh ja. De Tweede Wereldoorlog. Okay. Stichting De Appel heb ik jullie meegenomen. En de week erop gaan we een show neerzetten. Oeh, wel spannend hoor. Ik heb er wel zin in. Wat een volle week natuurlijk. Wat een volle week. Heb jij nog wat op te merken, aan te merken? Nee, het is een beetje een week zoals het feit. Oh. Geen zonde. Leuk dat je kijkt. Als je het leuk vindt, abonneer. En tot de volgende keer. Hey. Later.